heb hem niets verteld over ons. Daarom weet ik ook dat je akkoord zult gaan. Met wat? 5000 pond, cash. Voor een moord. Dus ik ga weg. Stop de sleutel terug onder het tapijt op de trap en vertrek via de buitendeur. Goedenavond. Zou ik de heer Lesgate even kunnen spreken? Ik had net mijn man gesproken aan de andere kant van de... Herkent u hem? En waarom zou ik dat gedaan hebben?